Hoi vissen, dankjewel dat jullie weer kijken. Bedankt voor de likes, de reacties en natuurlijk ook de abonnementen. Ben je nog geen abonnee, klik even op de button. Het helpt mijn kanaal en het zorgt ervoor dat jullie de filmpjes op tijd te zien krijgen. Let erop vissen, het is een algemene reading. Het kan niet met iedereen resoneren. Mocht het niet met je resoneren, gooi het gewoon weg en kijk even verder. Crosswatchers, ook welkom bij deze reading. We gaan beginnen met sterrenbeeld vissen. Sterrenbeeld vissen. Even mijn lampje. Zo. Sterrenbeeld vissen. Wat is er voor jullie op dit moment? Sterrenbeeld vissen. 12e huis wordt geregeerd door Neptunus. Sterrenbeeld vissen universum. Wat is belangrijk voor de vissen op dit moment? Dus wat ik zie is de 7 van pentakels en 7 van zwaarden. Daarnaast heb ik de 2 van zwaarden en de zon. En ook de 10 of pentacles. Het aas van zwaarden en de toren. En ook de 3 van zwaarden. En dan heb ik nog de 5 van staven en de 10 van zwaarden. Verschrikkelijk veel zwaarden voor jullie. Zwaarden is normaal luchtenergie, waterman, tweeling, weegschaal. Het is ook communicatie, maar het is ook in dit geval met de 3 van zwaarden, de 7 van zwaarden en de 10 van zwaarden. Te veel activiteit in jullie hoofden. En het kan te maken hebben met een familiesituatie. Dit is vaak welvaart, dit is alles op een rijtje hebben van zekerheid voor jezelf, je kinderen en kleinkinderen. Het kan een fundering zijn van een bepaalde familie of iets in die zin. Maar ik zie ook de toren en de 5 van wands, betekent conflicten. De 7 van zwaarden zeg maar ook dat je ergens van weg wil lopen of weg wil kijken. Dat je eigenlijk iets wil negeren of iets er niet mee geconfronteerd wil worden. Terwijl er duidelijk toch wel dingen aan de hand zijn hier. Ook met de toren. Ik weet niet of die al gevallen is, maar het kan zijn dat die binnenkort gaat vallen. Omdat je eigenlijk met je verstand, dit is een kaart van met je verstand, een streep onder iets zetten is ook de kaart van de tweelingen. Hier komt de zon alweer doorheen. Het is een abrupt einde. Misschien zit je te denken aan een einde. Wil je iets beëindigen? Je hebt in ieder geval geen optimisme in een situatie, heb ik het idee. En ja, je moet een besluit nemen. Wat ga je doen? Dit is een verstandelijk genomen besluit. De Two of Swords is ook weer de kaart van de tweelingen. Ik zie hier 2 keer de kaart van de tweelingen, dus misschien heb je met een tweeling te maken. Maar dit is ook naar waarheid communiceren. Ik heb het idee dat je daarvan wegloopt of iemand loopt er van weg. Misschien ben je aan het denken van wil ik het nog een keer proberen. Maar dit zijn ook patronen die zich herhalen. Dus het kan zijn dat je al heel lang een patroon hebt wat zich herhaalt. Een soort hamsterwiel dat je elke keer hetzelfde doet en hetzelfde resultaat krijgt. Misschien dat je... Kijk, als die patronen in stand gehouden worden, vissen, dan blijft deze situatie zoals die is. En dan heeft het geen zin om ervan weg te lopen of weg te kijken, want dan heb je op een later tijdstip weer hetzelfde probleem. Misschien dat je lichtjes hoopvol bent dat de situatie vanzelf alweer gaat liggen of dat het minder erg wordt. Maar vroeg of laat, want ik denk niet dat je happy bent als ik deze kaarten zie. Want zoveel zwaarde energie zegt me ook dat je puur verstandelijk bezig bent. Dat er heel veel mind activity is. Dat er heel veel door je hoofd gaat. En je zou eigenlijk momenten moeten vinden waarop je dus eigenlijk
wat meer in de meditatie komt, in de stilte komt en meer bij je vissenenergie is water. Dus gevoel bij je hart, bij je, ja, dat je meer in een meditatieve staat komt, waardoor je dus niet zo in dat hoofd zit. Dus ik heb het idee dat het hier om een conflict gaat of een situatie die eigenlijk onhoudbaar wordt. Het zijn ook lessen die geleerd moeten worden met de gerechtigheid. Lessen die te maken hebben met het beëindigen van een situatie. Ja, het is een beetje erop of eronder wat ik hier zie vissen. Alleen ja, de verstandelijke beslissing hier is een beslissing genomen, puur verstandelijk, van ja, het is niet meer reëel om hier wat van te hopen. Alleen als je dan dit maandje ziet, dat kan ook zijn dat je, en misschien heeft het ook met de zomerperiode te maken, omdat ik hier de zon zie, dat het in de zomerperiode niet is opgelost. En dat je dus dit maandje betekent naar je intuïtie luisteren. Maar in dit geval is het een vrij logische beslissing. Kan ook te maken hebben met het gerecht, gerechtelijke dingen, zoals familieaangelegenheden, een fundering die op het spel staat. Misschien zeg je wel, ja, maar ik heb die Ten of Pentacles opgebouwd, ik heb hier alles ingestopt om een zo stabiel mogelijke fundering neer te leggen. Maar iets in die fundering, of heel veel, zie ik toch wankelen. En ik zie ook die conflicten en ik zie dat het je pijn doet vissen. Dat het je verdriet doet, dat het je raakt. Maar er is geen oplossing. Dus wat je nu doet is eigenlijk weglopen van de situatie, het negeren. En misschien dat er vroeg of laat toch een gesprek gaat plaatsvinden. Maar dan moet er alles op tafel, want de Ace of Swords is waarheid. De onderste kant moet bovenkomen. En ik heb het idee dat je hierover na aan het denken bent, van wil ik dat wel of kan dat in deze situatie überhaupt nog een gesprek? Omdat het eigenlijk zo problematisch is op een of andere manier. Laat me even weten in de reacties of het serieus voor jullie geldt. Maar ik heb het idee dat het hier om een, ja, toch wel een einde, nadenken over het einde, nadenken om de toren te laten vallen, niet kunnen handelen, wegkijken, maar toch het patroon elke keer herhalen. Dus er zit hier een patroon vissen, wat je elke keer doet en wat jou eigenlijk niet gelukkig maakt, daar komt het op neer. En ik denk dat jij verstandelijk probeer jij een keuze te maken. Maar ja, ik vraag me af, wat wil je eigenlijk? Wat wil je zelf met deze situatie? Wil je weg of wil je blijven? En ik weet dat er veel op het spel staat, want dit is dus, wat ik al zei, de familiekaart. Maar aan de andere kant, deze herhalende patronen zijn ongezond, want ik zie dat het je wel degelijk pijn doet. Dus ja, wat ga je doen? Het universum zegt, luister naar je intuïtie. Ook al ben je geneigd om puur verstandelijk een keuze te maken, belangrijk is om bij je intuïtie te komen en uit het hoofd te komen. En dat betekent dus ruimte maken, meer tijd voor jezelf maken om uit die zware energie te komen. Misschien heb je ook een conflict met een luchtteken. Dat kan ook. Maar met de Justice kaart zijn dit harde lessen die geleerd moeten worden, vissen. En het gaat erom, stel dat je de beslissing neemt om te beëindigen, dan moet je ook rekening houden dan met verdriet, met pijn waar je doorheen moet om te verwerken. Dus het is een moeilijke situatie, vissen. Ik hoop niet dat het met je resoneert, maar het gaat erom, wat wil je zelf? Wat wil jij zelf doen met deze situatie? Mocht je hier hulp bij willen hebben, dan hoor ik het natuurlijk graag. Bedankt en tot de volgende keer. Doei doei!